Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang lukumang nana sasa bayok koromowe wato wispo def mama sernang anyung substra na sa ipsa e karif ko archi e luku prespartori ya and attendi sawe libi bena asetuari e frede fujisma odi matokim dweng omdat uno na wan vriendelijk nasi de die dena visieuze cirkel dat we libabara jideng dat a denanga de geweten zaak en misdonja nga bararut. Ja, Masar Gambo, fos mi being makbar ala des mang ori na trasi, ala den diaspora, ala serna mang say tana trasi, be bardewa odi, senang safe sa e bariwa odi, en senang safe sa e aksi ook toe, voor haar juk bangi justuru, voor ko arki de pespartori, omdat tide, wo taktori unu, we tak precies van des aan de en, yo shisrevi, wo drie bepaalde tori, fa bepaalde man e deki, e fa de man, bepaalde man e du bepaalde tori. En zo Masar Gambo. Asasande. Sure. We archimang loko in a politiek disi, dan mogen we even terug. Want no chiwarimbo no be dat en dat ete. Maar no na la tu de bijiwarimbo ngap chiwarimbo. Kabrarut. Want was my fluister met ak samen bedoelen nga warimbo. Warimbo ego fa winti e wai. En if want takru winti druki de boroko gwa gorong. Je verstaan. En dan aparse bedrog gebruik chiwarimbo. Ja? Want dat bijiwarimbo dat baka duku en luku sepsa dat gebruik chiwarimbo voor zorgen taki wansma die de gekozen na 45.000 steng. Isap sa want tekasan dat brother Rut Archiman lukumang. Hè? Ja. Wamang sa abi 45.000 steng dat iwan horen buiten de boot. Wat zijn dat? Kan je het meer? Want min om aan verstaan. Ja, want op een gegeven moment ben ik het want je bedoelt warimbo. Chiwarimbo. Suman op chiwarimbo, want milo carne ook. Op chiwarimbo, Ja. Bronto. Op Bronto op PL. Ja. Oké, dus je know, afas ilukato dati, daman die kis somesting. Toch, dat je go suku, van je bekarasan. Elembonyo ino koro baravu. Want altijd, in alasan kan vinden wan sani. Maar in een situatie die zie, toch, dat je denkt, nee, die man is gekozen. Ja. 45 dus maar is morgen a presidentsrevie. Ja. Ik gravo, dat je gewoon leggen, maar afwas van de man charasani, toch? Omdat amang tang toen si lange weg aan de toer dat hij. Nee, actor dat mustaki. Ja toch? Want briefie bij Meki, Juist. gona via Karabureau, de tegen Ja. dat je bent gekozen. Ja, ja. Je verstaan, a briefie met go. En nou een verzoek, en als een be granted. Ja. Bakadati, Masara Santoki schreef een briefie. Die assembleevoorzitter, Ja. Masara Adin, dat we lukken zo dat Yusa bepaalt Jimmy, Oteng, maar dus a complot bezet het op. Ja. Dan Masara Adin no reageert. Tapa briefie. Je verstaan? En dat we go vanuit takere ichisa briefie. If je no tak noti dana ja. Want if je no de eens, dan schrijft dat nee, mi no wani. Ja. Je verstaan? En buitendien, alle de grondwettelijk sani zijn de van nodig voor tron assembleelid. De dat op tafra. Ja. Ja? Maar dan nou, chiwarimbo, isaba burichi di de maikari, santoli atu food burichi. Dat je jumpo got na pata barrière, dat je leg uit, dat santoki non kon, want die be promising, bata, we go puren. Ade dat we go puren. Je verstaan? En bijiwarimbo ook toe, laten we even terugduiken in de geschiedenis. Je sabi toch, bijiwarimbo na sabi take sani wayarta bijiwarimbo beteji vinden tak me ayu baas. Baka dat tek omroni dat de mango vergader op Bronsplein.
Isabi toch? Futor poder dat had 2010. Futor poder sani. En isap samen dat betakwalis biji warimbo. Dus de man die ze zijn zo ongeloofwaardig. Ze zijn vlees nog vis. Je bedoelt vader van Bronto? Ja. Oké. Dat had biji warimbo. Oh, dat je kari. Oké. Ja. Shock. Jere jaso. Ama betakwa jarte toch. Wat bouwt no benodig uit voor informatie vergeer. Ja. Atak minator bewis minotjes post met join. Oké. Je sabi toch? Zo. Dus dat je begrijpt zo de man die tankeba. De man die si. Maar jere, de man sanga krobia na wang. Maar usap sa sapa karabe teji krobia. En nu na drete tak. Jompo ni choro watra drete ko sapa karo nyayo. Je verstaan. Dus meneer Bronto, imho op een manier dat hij. Want je bent nog kind. Je sabi toch? Je know op chinengere. Die no sabi samustaki. Dus eigenlijk asandisi na pichi play bakauso. Die tak mine takangai. Je sabi toch? Ja. Maar we tata pa wanjari. Ja, want we samen niet begrepen, maar zeg maar. Bronto, alle liste taki de kar alaning. Ja. Allah samen van Allah, de schot, hè? Allah. Is dat weet toch? Ja. Dan me vraag me zich af. If you dus zo from, dat je bij leg uit, voor santo ik naar parlement, dat je leg uit, maar dat me wacht dat je want die komt, dan moet ik of dat, want probleem met de toen die bij de minister, dan je charge op bakken in het parlement, terwijl je alle lezen je tak Allah. Maar ananga santoki. Ja. Bronto be aba probleem. Bronto be aba probleem nanga abob. Ja. Nanga abob. Want na vakbondsleider die de geleerd na abob. Na inswengalatori anta corruptie sa binnenlandse zaken nga de sandali. Ja. Maar de man be wango poten Bronto be wango poten tapa preti. Fu santoki. Tak santoki mlose op. Embarrassing. Dat je doel zo jongensachtig. Dus dat die. Isabi toch. Le kwam chinengere. Mine takangai. Luka man. De takangasma. En na politiek van mama kare halal. Na vals hal. Dus dat die. Vals hal politiek. Dus dat die. Je verstaan. Dus meneer Bronto we beji. Gedragi. Ja. En if je van nodig kan je bij ons komen. We gaan je opvoeden. Dat ook toe. Ja, we gaan je opvoeden. Ja. Je kent me toch? Ja. Oké. Ja. Ja, maar zeg maar santo ki kwasani. Ja, maar ze santo ki takwasani en mi luku de sani, mi volga heer sani, dat je shitaki haat. Ja? Wrok. Isabi. En een vrouw betekent me wasani. Dat meneer Gambir no pichi den. Maar tede taki den, teji den wasani. Stap uit die vicieuze cirkel van haat en worok. Ja, want if je no doet dat, je mitanga is serefi constant, want die dena wan cirkel in oma jump op moto. Verbeter no de, ano bong, na takru. En naar buiten toe, naar buitenland toe. No me garapanga natuur di shara. Anga grontapu. Want we denken dat we waka vis grontapu, terwijl we waka baka grontapu, na sa grontape die anga dat in Libi. Je verstaan? Ja. Dat we leggen uit, we rigeri, we disi, we dati, we takala soort bebouw. Haat, wrok. Je verstaan? Dat men nog maar verstaan asan dati. Hoe we hier ook samen kwamen. Wala malak moto konjara. Ade inji beja. Maar wala mala de leg uit die de na de. Na kokong. Nog erbij de maron solu de zeer de voorouders voelen. Isabi toch? En wat hebben we ervan gebakken? Usdonomo. Sirpsi futa gorong. Tak bijitaki. Abijai, Jarusu, Takrumani, Toetrawai, Shoga ina Libi. Fuka fesi. Da ko do dat toen no. Ja. Lek we konen een soort rasse hartsan funu. Die verstaan maar ko archi mazersan. Ik denk dat als u alles gisteren goed gevolgd heeft, dan was er een
een groot politiek draagvlak in het parlement, ook bij de coalitie, dat de wijze van de bespreking van de toelating van mij persoon als parlementariër niet correct is geweest. Dat er te veel onzuiverheden daarbij zijn geweest, dat er te veel haat daarbij is geweest, dat er te veel persoonlijke emoties daarbij zijn geweest om een parlementariër die met meer dan 45.000 stemmen gekozen is, om te belemmeren, om zijn democratisch werk te doen in het parlement. Ik denk dat grote delen van de coalitie gisteren een signaal gegeven hebben ook aan die coalitie. Van zo kan je niet doorgaan. Want als je zo doorgaat, zullen er consequenties ook voor de coalitie zijn. Wij hebben als VHP, als oppositie, ons standpunt duidelijk kenbaar gemaakt. We blijven positief. We hopen namelijk dat die personen die zich zo negatief hebben opgesteld ook lering trekken hieruit. En dat ze positiever worden. En dat ze ook gaan beseffen dat ze in het parlement zijn om het volksbelang te dienen. En niet om hun persoonlijke emoties, hun persoonlijke wrok en persoonlijke haat te etaleren. Ik hoop dat ze dat ook gaan begrijpen. So, dat doe je masar santoki. Dan, luku, de mantaki, if muziek no be da goron tapu. Alibi no ba waarde. En na in poku ikatak voorsani. Sa libisma e verstaan. En mi denk dat u allemaal e verstaan disi. Want me kata pontori. U allemaal e verstaan nengere. Wis ba ja. Pa e, ma e, da starati ashiwa krioro. Ane tak yampani sange. E tak nengerange wanta saptaki e verstaan. En we tak nengerange en ma e verstaan. Ja. Na salibi setik bijna kondere di. Lerif libni ang o serefi. O archa poku. One day mio go gwe, no once man no cafe ni, mana di mio gwe, ne yego yere fade kabine, because no dimide, mi no fiti high, machina di mio yere fade kamini Sunday mes domi wawa Da me praxeri sai persangami Because no one food them No one is see me na hondro them high Machevi masra Samine so so fun di de di so fu sign de yuta tu sote you techi mi mama puruna mi say because Efu abende nangami mino benka deleki fami de no awande miogo gwe de no wamfe no cafe mana di miogwe ne yego yere fade kamine because
brarut archiman lukumanana sasa. Wan vrouw jong. Ik leg uit. I verstaan. Mami wani meku archi. Soort bebouw eitaki. If anosabin soort konder libi. En anosab soort nationaliteit unja so inserna abi. Kandano sabasan dati. Yere nos korone pour donara. Isabito. Di serva wan santo liburici. Dati. Je verstaan. Ada ap to foto. Je verstaan. Ja. Zo. Dat u archi abobouw sang amisi dis etaki. Shame on you. Toen de regering Santokki er was, waren er alleen Hindustanen en 1 Surinamer. Zijn we vergeten? Wie was die Surinamer? Mevrouw Saskia Walden toch? Alleen Hindustanen waren er. Amisi di bedena economische zaken. Saskia Walden. Saskia Walden. Ja. Dan samsa nang amisi dati. Ano bede wanser naman? Ja, wat die er continu legt uit Mazargambo. Dan ben berekend taki 5 jaar. En dan ben taki, want dan ben je also toch. En dan ben je in het parlement. En dan ben je gekozen. En ik wil ook no schrijven, om je zoeken op. Om een sting akisi. En dan wani kato. En dan not akisi. Maar ja, no de. Dat was op een move. Maar wacht, die ano een schuifkaas? Nee, ano een schuifkaas. Oh. Adina 18. Oh, oké. Dus je begrijpt dat je no aan taki. Maar het probleem te taki, dat ik denk ook te zijn taki. Want als je al leg uit dape, tak, if you look hoe a regering voor Santokki, dan is je zo Hindustani kuli dape. En wat er nou dape. En dat is Saskia Walden. Dat mijn actie continu parlementariër. Eigenlijk, de parlementariër wordt moeder, hè? Gitori. Dan mijn actie dat je hier no, a Hindustani, a Japanese, a Dogla, a Eni, sana de man, ano sana man. Dus zo, de smassa die NDP, Desma taser naman. de manat nasser naman. Ja. Dus zo is dat sani. Eigenlijk, a voorzitter voor NDP moest karen kom, tak mevrouw Coutinho, zei je leg uit dape, toch? Eigenlijk in corrigeren sanati. Omdat hij in uw partij en uw voorzitter, ondervoorzitter, secretaris, allemaal leggen uit dat NDP is een multiculturele partij. Je begrijpt toch? Dat betekent alle types maar, je hebt Criollo, je hebt Hindustani, allemaal naar bij. Dan ben vraag me zich af, te leggen sanat uit. Van de Hindustani en 4e in NDP. En dan met dat toch, 5 jaar lang in het tak next, in de beman taki. Want in de Wedina parlement. Maar je legt het maar bif koti mo voor. Permis me. Ja. A voorzitter voor DNA. Missie me beji jagen. Dat. Amjage. Jagen. Ja. Jaja voorzitter. Ja. Ja. Ja? Ja. Jagen. De gwa abob. Dat tega abob. De tegi abob. Tak yaji a minister justitie. Ja. Ja. Meka jagen. Ja. Isabito. Maar mi wan actie taki. Faye voede a volk op. Ja? Jong voede wan volk op takam op wan economische binding nanga akondere. Maar inschrijf of invoeden. Inschrijf ook op toch? Dan kan scoren waren. Want dat firefood, dat nog in you. Ja. Firefood want trouwens op. Mijn vraag is waarschijnlijk, men go vanuit Abibchi, wie zou wang. Firefood op. Je bent leg op uit dat je nog. De buurman, nou hun die dan koelie toch? Ja, in op de gangen. Je hebt dat, ano was er nou man? Nee, ano was er nou man. Ano was Wat er? dan want er planeet. Ja, ano was er nou man? Als zo je legt die op view uit, if je want tenminste, als zo je legt uit. Dus if je verstand sa vrouw die stakkie. Abopbouw sata. Hey, dit ding heeft verstrekkende gevolgen. Ja, tuurlijk. Dat want ik na soso krioro. Na sernamanja. Ja. De tramana vreemdeling. Ja, vreemd. Daarop komt het neer. Ja, allemaal vreemd. Ja? Ja. Maar jere jami wan accent wan sani. If wan smaf you pina fada strati.
Of Siki. Siki. Uh-huh. Jij zegt, actie dat buitenlander, je hebt dat je taki. Ja. Anoser na man. O je hebt de ego de nakasma anupurda. Nee, anoser na man, je hebt sa na man. Ja. En if je gaat atoso, Ja. dan kuli o je piu, dan zei je tegen kuli. Ja, anoser na man, no wani fast me. Nee. Inom yep me. Nee. Ja, want jij nog sanama toch? En teetjes burdo to. De ego suku, wasera na man view. Ja. Meka go go onderzoeken burdo. Suma burdo neng. If no kuli, ino wanen. Ino waneng. Nee. I verstaan. I wan die was een naman. Ja, miskotino. We beji tani. En mi de zeker dat je bijisma. En de bijisma fi moest verfoeien. Want die nog geweldig, ja. Je bent dom. 100%. Ja. 100%. En daarom vraag ik mezelf af, desmanisi, ik wil parlement, hoe zit mitori Ja. in een parlement. Maar be taki. Hij taki, ja. Hij taki. Hij taki. Maar als je een start taki is naar bouw. Babau. Ja, klaar. Dus dat start, maar dan betekent toch, 5 jaar aan het tak noti, Ja. toch? Ja. Tot op zang tot op elkaar. Wat er be voeren mo We voor. voeren we dan een beetje taki, toch? Ja. Dus nu gaan we naar parlement, Ja. dan ben je taki op babbel zomaar. Oh, babbel want jere Ja. ja. So. No talk. In Barika de Gotoro 3. Ja. Dat is mijn gewoon de riool. Ja. En de tak riooltaal. Ja. Is er een abedina commissie toe voor mij kan konsi. Ja toch. En toen ben je En beetje kubron to tak fire. Fago. in Afrika. Ja. Chago. Abetala dat kunokara dat nen serf. Je begrijpt toch? Ja. Eigenlijk de corrigeer atori, maar je bent juku zie atori toch? Fa chare toch? Maar miskontino mi wan teji wan sani shifam jamino wan respectable bijiman. En u kan go po wan u ka gas street media of po ka go take. Mina wan only yas me weri. Ja. Dus de koskosi fu mine yere den. We verstaan. Maar wan sanim sabi taki. Midis dona futu fa berji. Isabi wat wij zeggen, netjes als skoro. Je grokangen. Je verstaan. Dan midis dona futu fa berji. Da wisi krenga tapa berji. Ino mateji mi seishi da panga sei sabi. Ma midis dona futu sabi. Sanda tapa berji. Ja. Ja. En daarom was er gaan go. Voel ook toe. Hoe Ja. volgen we groot heb je toch? Ja. Umusu is belangrijk toch? Dat is belangrijk, jongens. Want die Luca begroot in bepaalde uitspraken van president. Ja. Dan ben ik terug. Die de man bij dat podium en leggen volop uit zijn doel. Verkiezen ding. Juist. Dan ben je dat je bepaalde toren nu hersen. Of by the way, voorzitter van het parlement Noro. Abo tron 8000 wamon. Ja toch. Asan dat taki. Aan het accessorie. Jim tor. Not die. En koopkrachtversterking. Minder niks. Dus nog dit sociaal programma. Ja. Minder niks. Dus aan het. Maar asan if benzine taki. Sadodu. Not die. Huh? Not taki. Maar ufine opo. Not die koopkrachtversterking. Not die agroconversies aan. Grotori. Ja. Not accessorie. Not naughty. Nee, is op de man binnenland ook toe. De Indianen. Ja. Dit wordt een accessorie. Grondenrechten. No, next. Not taki. Not naughty if desan. No. Sande taki. Over dus man een beperking. Next Ja. not tak ook. Not to. No. Dus dat one taki. Ai. Zij be tak dapat apa podium. Terwijl je sabsa. Ja. En no saye do. Ai. Ide insanga. No je geeft te kennen. Ja. Dat ide is aan beleid. Ja. Ook toe, van de Jerry, Nederland toch. Is dat de man tegen Nederland toch? Iya want di masar santoki Ja, be we go go da da- president Ja, dat de toch. man palu be pot man instellen palu sama NDP Ja toch. voor broka man da pe Ja toch. chiboy go te ja man biji taki sondro respecti je verstaan Ja. dat die de na day God forbid can you imagine brother Ruud asan di kang Ja. God no lop so je verstaan dan je nodig koning van Nederland uit. Ja. Wie ze van buitenland. Wanneer delegatie komt toch? Ja, Ja man. En, no man, dat niks maar. Alles is goed. alles is goed. Alles is goed. Alles is goed. Je weet toch? Want die sabat, zalig meneer Bouters, weet je?
Faya tiga Ala sana de man dat bij de tegen. Ja, toch? Isabit zei Ja. go suku dape. Nee, want de man bij week uit even tak de ga Azerbeidzjan. Oh. Eva sang. Oh. Maar dus daarom, tante Jenny, Ja. de missie, Mhm. dat nee, we moeten naar Willem van Oranje. Oké. Dan gaan we Wat? daar. Of die heb je dat. Of je pino. Ja, of. Maar atak was zijn ook toe maar gambo. Mhm. Want isabi de slavernij, slaventory toch. Isab Ja. de mabouwen money toch. Ja, As mataki. Koning aan de man het legt uit de konja de asana de agenda. We praten helemaal niet erover. slavernij verleden. No, net over asana. Maar is je na Sandis met taki toch? Toch? Na Asandis met taki. Ai. En daarom mi etak wansani. Nee. De man die op de orga anga de sandati. U zorgu tak de volgelingen voelen. Op een economische bende nanga kondere. Ja. U ne leerde man wa lolo san. En dat die dena de man temero bakanga wa ambra mindere de. Ja, want slavernij verleden door neotaki. Nee. En president Donda president konja in zijn Europese conferentie attack. Ja, we gaan niet erover praten. Dat is niet van belang. Achis deng. Dus je begrijpt. Achis deng. Dus je begrijpt, in een propaganda tool, Ja, als we leg het ook dat hier, no? Gewoon naar Tranga Nederland. ja wo teki. Want Amonim komt binnen toch? Dat af chis deng. Ja, toch. En die dena dei. Maar dit is niks nog weer. No man leg uit. No, op de man voor dat wanika para como. No, maar net ook niks. Allemaal pie. Allemaal stil. Niks net ook hier. Je weet nog. Hier hebben we toch? De man het ook over qua versterking. De man het ook over AOV. We hebben ook om een duizend. De man heeft 8000. ook voor winkelprijzen. Not naughty. Naughty. Nee. Benzine. Benzine, Akkoors. gas, elektriciteit. Nee, de man het ook hier. Alles is goed. Ja, nee. Ja. De schuifbouw is vorige regering. Maar je wil verbeteren toch? Natuurlijk. Dat die wil leggen toch? Je wil verbeteren. Ik ben leg afgelopen uit dat de niet kom. Ja, Met zet kom. met zitting. Ja. Met zet kom. Roze geur en maneschijn. In afworpen, kijk, dan op bakken, kijk, Ja, kom man. vlees, kom bak. Ja, Dus man. wie is 30 jaar, ik Ja. liep kwam af 80 jaar. Ja toch. Alla de auto dat leggen uit toch. Dus dat je vraagt jezelf af. Safe sa no. Allee, was aan de mij loopt dat hier toch? Is hier de man. We zitten maar 2-3 maanden pas toch. Dus Oh. de man die een jaar hier, maar we zitten pas een jaar. Dat zit al pas een jaar. Ja. Dus door 2 jaar was We het zitten pas 2 jaar. Is dat zo dat toch? Is dat beter? Eh? We jaren ja. Ai. Te play bagauso. Ai. Trainer no de. Aha. Ja? Ja. De bagajar voetbal toch? Ja, ja, misap de. Dan een pitchy play. Ja. Want de man die de zet asani. De nos don pot blaadje se angasi. Ja. Look heeft sane kon over. Ja, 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 ja. Vet santoki. We no santoki de no ma kunyamen. Alleen mijn vraag is ervan. Dan begroet is aan zitten toch? Alle de partij. Sa de no. In een coalitie toch? Best door samen. En we kan begroten dat. If nog een partij nog zitten. No, een moeilijk vraag jara. Ja, dus dat hij, dat wil ik me af. Want mi was heb abo lever een bijdrage. Ja. De Warimbo Boys. Ja. Heeft de maand lever een bijdrage. Juist. Van de tramaning. A 20 van de mannen. A20 Ja. PRO. Alle de Alle mannen de zo. man dat die heeft de man lever een bijdrage. Ja. Mi no sabi jara. Ja toch, want im sabatori toch? Want de een begroeting en meki. Want dat is aan het praten over de ministerie. Ja, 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 sociale ja, zaak. ja. En vooral sociale zaak zijn een beetje probleem. Ja. Want een schandaal dat evacadoro. Ja toch? Evacadoro. Waarin we boys een probleem jara. Ja, want men lukt de man voor A20. De man naar kerkie tori toch? Ja. De man wil leggen uit ook toe dat hier. OV weinig. Ja. Dus dat ook kracht de man lukt wel vast. Maar zei mij dat no, want aan kon schrijven Ja, ter maar- sprake. Nee. Arkom. Nee, de man was don't schrijf des aan. Nee. Die de man schrijf, die de man persen gewoon door de straat. Dat Nee. betekent ja. Nee, Is dat dat betakbaar? Oké. Maar zo wordt er geregeerd. Ja. Na parse bedorg na sasanego. Ja. En altijd dat go zo. Ja. Alleen dit moet ik helemaal zeggen. Tegen man Nederland kom, Ja. dan moet ik de man voor NDP dat we weer paars toch. Door parse. Dat we naar de straat gaan vragen. Welkom. Welkom. Ja.
Parse onthali. Ja, Parse welkom. verwelkoming. Ja man, welkom. Welkom. Ja man. Ja. Oh mooi. Street media de dape. Ala dem Man so de man dape. ala dem man bakanat ook toe dape. Bakanat Man de te dape dape. toe, man Man te- de dape bakanat Ala man dape. Neti se refe de dape. Ala dem man man de microfoon. Ik dacht meneer, welkom. Welkom. Welkom in ons land. Ja, welkom in ons land. Ja. Je Ja, bent ja. verplicht. En de missie tak in doen. Afgelopen. En dat moet je doen. 100%. En dan gaan we beginnen met de Beadle Tour. Want Afgelopen. de bevindt dat Chanbe go beja hola. ja. Zij go do. Ja. Dus we lukken safe sa. Want er gaan we maar misschien bij mij draai dape. Mene tijd. Ja. Ja. We archi maluku manana sasa ba yokro mo ko doro na kabafa programa. We taki garantanyi dati bewa archi. Mayere wansanum sabi en me tantaken ala desma di elek uit. Miss Cotino, Miss Friedsam, me Karwa Uning, Masara Boronto mino kataki so many overasandati, want desma date, de volgelinge van de geboren nangen, isabito, maar de terawa desma die taki, Miss Cotino, Miss Friedsam, uyere ja. Fos anga Masara Boronto, fos migo moro fara. Ugwenu an dumuru kamera, to gosdong, to stelu sirf de gewites vragen. Isabi toch, wat tide dape na yanga Masara gado wa, en ino maleji gado. Isabi toch, dat ik moet in a camera fi kontot een keer, me fi no kontot een keer, da yepi fi no demoro. De nom gisma wisning. Nee, shock. En Sami wan leg hoe uit ook moet in de camera. Dat we kon leg de volgelingen voor uit de man, de Surinamers. Ja? Ja. Dat make de troes dan in de grond. Paranuan sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Denk dat ay minawa jaja sarana man. Minawa jaja sarana uma. Isabi toch. Maar odi ne du. Akoni di masargado ji. Odi ine duen. Dan minoma yepi. Die verstaan en mine na mazar ding neti gambo. Ja, maar er gaan we gewoon tapu. Maar tak aan alla sernamang. Une tak aan mang ano sernamang oso. Alla sernamang. Alla mang say tanja. Alla sma say tanja. En aba nationaliteit. Pusana da yawan sernamang. Aan de maat met taki. Natuurlijk ook buitenlanders. Want in een programma is we aksuno. Funo trove doti tap strati. No trove doti tap strati. Want de dot you kondre sernam. En dat je nog kan naktapi boos dat je nog mee je regering. Zo regering daar ook. Mee je regering voor een kondre. Nogmaals, vanuit het programma die zie we actie. Alles er naman. Hoor je kondre kring. Denk aan taki. Na mijn mofo. Minawa echte senaman. Met tako grantangi. Toantralisme. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me. Heaven is under the earth. I know you don't